was een week vol nieuws over mogelijke kerncentrales. De Zeeuw die straks mogelijk verantwoordelijk is voor dat dossier in Den Haag. En over toerisme, want de populariteit van Zeeland neemt af. Een overzicht. En we beginnen met Zeeuws nieuws in of uit Den Haag. Te beginnen bij de voorwaarden die de gemeente Terneuzen en Sluis hebben aangeboden. Demissionair minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei nam ze in ontvangst. Het had wat weg voor een schoolreisje. Een bus met een bondgezelschap van inwoners, ondernemers en politici. Die met z'n allen naar Den Haag trokken om het rijk regiopakket voor nieuwe kerncentrales aan te bieden. Ik persoonlijk vind de compensatie voor de mensen die er wonen in de Paulinapolder het allerbelangrijkste. In Groningen is er heel veel misgegaan omdat er niet geluisterd werd naar mensen. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. We gaan ook nog in gesprek met de minister om onze voorwaarden verder toe te kunnen lichten. Om toch aan te kunnen geven dat de impact op Zeeuws-Vlaanderen, mochten die kerncentrales er komen, dat dat toch niet gering is. Formeel is alles nog in onderzoek, maar er wordt zo vaak de term Zeeland genoemd. Van toekomstige premiers tot toekomstige staatssecretarissen, alles noemt Zeeland. Ik acht de kans toch wel heel groot dat het Zeeland wordt. Volgens de overlevering is deze man ooit opgegeten. En terwijl de groep naast zijn standbeeld een broodje eet, zit het schoolreisjesdeel erop. De ondertoon van de reis is serieus. Met het aanbieden van het Rijk Regiopakket moet ervoor gezorgd worden dat Zeeland zo weinig mogelijk negatieve gevolgen heeft van de aanleg van 1 of 2 kerncentrales. En daarnaast moet er een maximum aan voordelen worden uitgehaald. Hallo. Het was afzwaaiend minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei die de groep welkom heette en uiteindelijk ook het pakket in ontvangst nam. Het moet ook weer over naar een nieuwe bewindspersoon. En zo'n harde kaf, nou dat weet ik nog uit mijn schooltijd, blijft toch wat langer goed. Goed, dankjewel. Dank jullie wel. Alsjeblieft. Dankjewel. Wij moeten een hele zorgvuldige procedure doorlopen om uiteindelijk tot de keuze voor in de eerste plaats een locatie te komen, maar natuurlijk ook het ontwerp en de techniek. En als je bij ontwerp en techniek komt, dan komen er ook keuzes, bijvoorbeeld over die koeltoren aan de orde. Daarom kan ik daar nu niet op vooruitlopen. Maar ik weet nu wel heel duidelijk wat de regio belangrijk vindt, waar zorgen over bestaan en waarvan ze zeggen, ja, daar willen we in elk geval afspraken over maken. Ja, dat kan ik in elk geval in mijn achterhoofd houden. En meer dan dat, ik zal dat meegeven aan mijn opvolger. En ik zit ook nog in een volgend kabinet, dus ik zal de besluitvorming hierover natuurlijk met warme belangstelling volgen. Ik heb heel veel zorgen over de kerncentrale, dat die in de buurt van Biervliet komt. En ik heb dat ook wel aan de minister kunnen doorgeven, dus dat was mooi. Het ligt niet in jouw handen. Er is geen referendum om te zeggen van de ja of de nee. Het belangrijkste is dat je gewoon mee kan praten en daadwerkelijk je mening kan zeggen van dit vinden wij en dit hopen we dat er gebeurt. Het is inderdaad in de handen van Den Haag. Het Rijk Regiopakket is een poging om te laten zien dat iedereen meetelt en mee mag doen in het kerncentrale verhaal. Maar aan het einde van de rit bepaalt niet Zeeland, maar Den Haag of de kerncentrales er komen en aan welke voorwaarden er wel of niet wordt voldaan. En iemand die zich mogelijk binnenkort vanuit Den Haag bezig gaat houden met de komst van kerncentrales is Johannes de Bat. Hij wordt in het nieuwe kabinet staatssecretaris van Klimaat en Groene Groei. Grote kans dat hij de kerncentrales in zijn pakket krijgt. Ik heb natuurlijk de afgelopen jaren heel vaak gezegd dat we om die energietransitie vlot te trekken meer moeten doen. Ja, en als dan de vraag komt of ik daar zelf ook vorm en inhoud aan wil geven, ja, dan heb je natuurlijk wel precies te pakken waar je vindt dat er iets moet gebeuren. En hij moest lang nadenken, zegt hij, of hij zo'n post als staatssecretaris wel moest doen. Al de veranderingen die nu over mij, maar ook over ons gezin heen komen. Toch ook wel een heel ander politiek klimaat waar ik in terecht kom. Hè. Zeeland is fijn en dat gaat altijd goed. En we zijn met goede dingen bezig. Den Haag is toch onrustig. En uiteindelijk heb ik ja gezegd na heel goed overleg met ons, met Mariska, mijn vrouw, met ons gezin. En vooral ook met de kans voor deze portefeuille. Want de onderwerpen die hierin zitten, ja, daar kon ik geen nee tegen zeggen. De Bat is sinds 2015 gedeputeerde in Zeeland en was daarvoor wethouder in Goes. Hij wordt als gedeputeerde opgevolgd door oud-wethouder Johan Alberts van de gemeente Middelburg. En tegenstanders van de nieuwe kerncentrales zijn niet blij dat Johannes de Bat staatssecretaris wordt van Klimaat en Groene Groei. De Bat heeft namelijk een grote rol in het kerncentrale dossier gehad en de actiegroepen zien in hem een grote voorstander van kerncentrales in Zeeland. En zo iemand zien ze liever niet in het kabinet. Met een VR-bril leren hoe je een bed opmaakt, hoe je goed je handen wast of hoe je ouderen kunt helpen met eten.
De zorgopleiding van de HZ experimenteert ermee. Zet een stoel aan het einde van het bed. Leg het vuile deken op de rugleuning van de stoel. Zo ziet het er in de echte wereld uit en dit is wat de zorgstudenten zien. Het is een nieuw ontwikkelde ADL-opleiding in een virtuele omgeving. ADL staat voor Algemene Dagelijkse Levensverrichtingen. Studenten, zorgprofessionals en mantelzorgers leren in de digitale wereld hoe zij cliënten kunnen helpen bij zaken zoals wassen, aankleden, eten en drinken, opstaan en lopen. Ik vind het een hele leuke manier om het te leren. De eerste keer is het wel even spannend, met een bril, van wat voor soort omgeving kom je dan. Maar het is heel spelenderwijs, het is leuk en je krijgt ook direct feedback. Dat geeft ook visuele instructie in wat je moet doen. En ondanks dat ik helemaal geen achtergrond heb in de zorg, was het mij toch vrij snel duidelijk in welke volgorde ik bepaalde dingen moest doen. Open de kraan en maak je handen nat. Houd je hand onder de zeepomp en druk op de pomp. De HZ is een van de deelnemers aan het Vlaams-Nederlands project Crosscare 2.0... dat betaald wordt met Europese subsidie. Er doen ook Zeeuwse bedrijven mee. Zo komen deze VR-bril en ook de bijbehorende programma's uit Zeeland. Het is een mooie en nuttige toepassing, zeggen ze op de hogeschool. Het is niet erg om fouten te maken, omdat het een gesimuleerde omgeving is. En je krijgt ook direct feedback wat wel of wat niet goed gaat. En het is uiteindelijk ook een praktische manier, want het betekent ook dat medewerkers op ieder moment eigenlijk kunnen gaan oefenen. En dat ze niet afhankelijk zijn bijvoorbeeld van bepaalde lestijden. Dus het is een mooie aanvulling op het basisonderwijs. Proficiat. De module is gedaan. De Nederlandse staat doet genoeg om verspreiding van PFAS tegen te gaan. Dat oordeelt de rechtbank in een uitspraak over PFAS-vervuiling. De zaak was aangespannen door milieuorganisaties, ook uit Zeeland. Zij vinden het optreden van de overheid laks, maar daar gaat de rechtbank niet in mee. De Nederlandse staat doet genoeg om de verspreiding van PFAS tegen te gaan. En de staat treft ook genoeg maatregelen om risico's van PFAS in het milieu te verminderen, vindt de rechtbank. De Zeeuwse Milieufederatie, een van de organisaties die de rechtszaak aanspande, is teleurgesteld. Teleurgesteld, verbijsterd, verbolgen. Ja, ik heb er echt wel even de balen van. Had u iets anders verwacht? Ja, ik had echt absoluut verwacht dat het een hele positieve uitspraak voor ons zou zijn. Of in het ergste geval dat we wel in het gelijkgestelde werden, maar dat niet alle eisen van ons ingewilligd zouden zijn. Daar was ik op voorbereid. De regering en het parlement hebben de vrijheid om afwegingen te maken over de aanpak van PFAS, vindt de rechtbank. Ook vindt de rechtbank dat de staat laat zien dat hij het probleem serieus neemt door te werken aan een Europees verbod op PFAS. Ja, wij willen dolgraag een Europees verbod, maar we weten ook allemaal dat het in Europa niet zo heel erg snel gaat. En in principe hebben we een kaderrichtlijn water. Dat stelt dat we in 27 dat het water gezond en veilig moet zijn. En er is nu wel bekend geworden dus dat we dat niet halen. En dan is de vraag of Nederland zegt van nou, dan leggen we het probleem bij Europa en dan wachten we daarop. En dat vinden wij natuurlijk niet snel genoeg gaan. Het is niet wat u gehoopt had. Hoe nu verder? Nou, er zijn een paar dingen. We kunnen natuurlijk altijd die politiek adresseren. Dat doen we überhaupt in alles wat we doen. Maar we kunnen ook stappen overwegen. En daar hebben we gewoon iets meer tijd voor nodig om potentieel in hoger beroep te gaan. Maar voor ons is het in ieder geval nog niet uitgespeeld. De milieuorganisaties hadden het gevoel dat ze een stevige zaak hadden. Ze hadden ook een stevige advocaat in de persoon van Gert-Jan Knoops. Maar de rechter wijst hun verzoek toch af. Toch blijven partijen strijdbaar en ze sluiten dus nieuwe juridische stappen niet uit. Nederlandse ondernemers in de grensregio vrezen voor winkelsluitingen en dus ook banenverlies. Oorzaak: de prijsverschillen tussen Nederland en bijvoorbeeld België, waardoor tanken en boodschappen daar goedkoper zijn. De ondernemers willen dat de politiek nu actie gaat ondernemen. Het groeiende prijsverschil is hier bij een supermarkt en tankstation net over de grens bij Zelzaten merkbaar. De lange rij auto's met Nederlandse kentekens bij het tankstation laat weinig aan de verbeelding over. En ook de Nederlandse kentekens hier op het parkeerterrein laten zien waar mensen hier hun boodschappen komen doen. Ik kom hier omdat het toch wel scheelt in de prijs. En dan in combinatie met tanken, ja, dat scheelt genoeg. Dus qua boodschappen en
voedingsproducten en zo, dacht ik niet hoor. Maar tanken wel, hè. Dat scheelt wel een hoop. Deze Zeeuwse klanten snappen wel dat de Nederlandse ondernemers willen dat de verschillen kleiner worden. Dat begrijp ik heel goed. Vind ik eigenlijk ook belachelijk dat Europa zo verdeeld is qua prijzen. 1 Europa en dat klopt helemaal niks van. Hè? Dus op de een of de andere manier moet dat gewoon wat gelijker worden. Ja, dat moeten ze doen. En dan in Nederland de prijsje naar beneden natuurlijk, niet hier omhoog. De afgelopen jaren was het eigenlijk nooit de vraag of er meer toeristen naar Zeeland waren gekomen, maar hoeveel. Tot deze week, want de jaarcijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek laten ineens iets heel anders zien. Een krimp van 5%. Vooral Nederlandse gasten blijven weg, maar ook het aantal buitenlandse bezoekers neemt af. Alarmfase 2 is nog wat overdreven, maar de recreatiesector moet zich wel zorgen gaan maken. Ik denk dat de sector, ondernemers, maar ook overheden zich moeten realiseren dat er werk aan de winkel is. Uit cijfers blijkt dat het aantal Nederlandse gasten in Zeeland met 6% is afgenomen. Dat komt niet door het weer, maar door het imago. Andere regio's hebben fors geïnvesteerd in aanbod, in positionering, vermarkting van hun regio. In Zeeland is dat misschien iets minder gebeurd de afgelopen jaren. Verder zien we dat Zeeland heel erg afhankelijk is van vakantieperiode, piekperiode. Afgelopen seizoen vielen de Nederlandse en de Duitse vakantieperiode voor een gedeelte samen. Ja, en dan zie je gelijk dat impact heeft op de periode daaromheen. Ook zien de toeristen Zeeland als duur. Vooral als je kijkt naar de prijs-kwaliteit verhouding. Ik denk dat wat we zien is dat Zeeland best een stevig prijsniveau voert. Dat is op zich niet zo erg, want er is zeker wel markt voor een kwalitatief hoogstaand product tegen een hogere prijs. Maar de prijs-kwaliteit verhouding, daar horen we toch wel wat opmerkingen over, ook vanuit experts, van misschien is daar ook wel wat aandacht voor nodig. Minder gasten is vervelend voor de recreatieondernemers, maar het heeft een breder effect. Dat heeft ook gevolgen voor de uitgaven die onze vakantiegangers elders in Zeeland doen. In de horeca, in de detailhandel. Nou ja, en dat kan wel een doorrol-effect hebben, zeg maar. Van, joh, kunnen we onze voorzieningen nog wel in stand houden op deze manier? 182 miljoen euro. Zoveel was de cocaïne waard die vorig jaar werd onderschept in Zeeland. Het aantal kilo's daalde iets, maar van een grote daling, zoals bijvoorbeeld in de Rotterdamse haven, is in Vlissingen nog geen sprake. Blijkt uit cijfers van het OM. Vorig jaar is 7292 kilo cocaïne onderschept. Dat is iets minder dan in 2024, toen ging het om bijna 9000 kilo. Ook werd er vorig jaar een aantal keer hash aangetroffen. Volgens de OM gaat het om 196 kilo, wat opvallend veel minder is dan in 2024. Toen was het ruim 1300 kilo. Volgens de OM gaat het om 24 partijen drugs die vooral verstopt zaten tussen fruit, zoals bijvoorbeeld bananen. En het Openbaar Ministerie is blij dat ze de afgelopen jaren meer hebben kunnen investeren in de aanpak van drugscriminaliteit. En is dan ook tevreden met het resultaat. En natuurlijk ben ik tevreden over het feit dat we vangsten doen, dat we zaken oplossen, dat we criminelen vangen, dat we ze berecht krijgen. Want dat is waar politie en het Openbaar Ministerie en in dit verband de zeehavenpolitie natuurlijk voor aan de lat staan. Dat we dat goed doen. En als je het vergelijkt met bijvoorbeeld 5 jaar geleden, toen hadden we bijna niet van dit soort zaken. Dus als je die inspanningen zet naast de vangsten, dan zeggen we, nou ja, dat is een mooi resultaat. Wat voor gevolgen zien jullie in Zeeland van die drugscriminaliteit? Nou, het feit dat we veel investeren op dit soort zaken maakt dat het geweld ook de samenleving incijpelt. Dus als wij partijen pakken, betekent dat dat mensen niet kunnen leveren. Dat ze hun cocaïne kwijt zijn, dat ze moeten betalen. En de georganiseerde misdaad die zich bezighoudt met cocaïne is meedogenloos en zeer gewelddadig. Dus wij zien hier ook vuurwerkbommen op de deur. We zien liquidaties en alles wat daartussen zit. En dat is natuurlijk een enorme zorg. Maar stel je denkt, ik wil toch een graantje meepikken. Eenmaal daaraan toegegeven zit je in het systeem. En ben je dus ook weerloos als het gaat om geweld en afpersing en noem allemaal maar op. En dat is wat we wel steeds meer zien in de samenleving van Zeeland, maar ook in de samenleving van Brabant. En dat is zorgelijk, want dat is zware georganiseerde criminaliteit. En daar zouden we burgers tegen moeten beschermen.
Tijdens de ramp redde Peter Hosveld honderden levens met zijn zendapparatuur. Inmiddels is hij 100 jaar oud en staat zijn zendapparatuur in het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. En dankzij de wensambulance kon hij zijn apparatuur nog een keertje zien deze week. Hosveld woont inmiddels in Limburg, maar tijdens de watersnoodramp werkte hij in Zierikzee. Daar maakte hij radioapparatuur waarmee hij met de buitenwereld kon communiceren. En die noodzender is nog altijd te zien in het Watersnoodmuseum. Nou, ik voel me vereerd. Het is het mooiste wat ik, hoe moet ik het zeggen, dat met de watersnood en met die zender is natuurlijk heel lang geleden. En dat ik nu hier ben en dat kan. Na het zien van de apparatuur kwamen er veel herinneringen boven. Ik heb hier graag gewerkt. Ik heb hier natuurlijk veel bijzondere dingen meegemaakt. En daar zou ik een boek over kunnen schrijven. Maar wat hier allemaal al te zien is en nog te zien is, dat verrast me. Want zo is zijn nagebouwde werkkamer veel mooier dan in zijn gedachten. Ja, het lijkt erop. Het is het dus niet. Laten we zeggen, ze hebben het te mooi willen maken. En daarmee zijn we weer op zaterdag en aan het einde van deze Zeeland de Week. Nog een hele mooie avond.